Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Premier Ruggenaat heeft in een brief laten weten dat de Curaçaose regering het plan Reforça, dat de steun heeft van Solidaridad Sindical, heeft toegevoegd aan het groeiakkoord. Hij gaf aan het van groot belang te vinden om samen met de vakbonden tot een oplossing te komen. De regering heeft Solidaridad geïnformeerd over de beslissing en aangegeven altijd open te staan voor suggesties van de vakbonden. De inspecteur van Gezondheid heeft besloten om de supervisie over het Sint-Elisabeth Hospitaal te vergroten naar aanleiding van de berichtgevingen over een tekort aan middelen, materiaal en geneesmiddelen. Daarnaast krijgt het hospitaal ook een aantal instructies. In de praktijk blijken de afspraken die gemaakt zijn met leveranciers niet te voldoen. De inspectie heeft voor het nieuwe hospitaal de opdracht gegeven een lijst te maken met de benodigde zaken en leveranciers die men periodiek moet voorleggen aan de SVB, zodat zij prioriteit kunnen aangeven bij de betaling van crediteuren. In een persconferentie heeft de leider van de SSK, het Centraal Sindicaal de Curaçao, Alcides Cova, laten weten hoop te blijven houden dat binnenkort Venezuela zal voldoen aan zijn beloftes. Tijdens zijn bezoek aan Curaçao medio juli heeft de Venezolaanse minister Manuel Quevedo gezegd dat er binnenkort weer ruwe olie naar Curaçao zou komen. Tot op heden is er echter niets aangekomen. Cova gaf aan dat de sancties van de Verenigde Staten daar niets aan veranderen. Hij heeft er het volste vertrouwen in dat de ruwe olie binnenkort hoe dan ook komt. Het Europese Hof voor de Mensenrechten gaat de ongedocumenteerden die in de barakken van het SDKK zitten bijstaan, zo heeft advocaat Geraldine Schepenboer-Paris aan de pers laten weten. Ze heeft op 6 augustus jongsleden een verzoek daartoe ingediend. De regering en de advocaten konden niet tot een overeenstemming komen en daarom heeft de advocaat het verzoek bij het Europese Hof neergelegd. Ze hoopt hiermee de situatie van de ongedocumenteerden te verbeteren. De politie heeft de gemeenschap gewaarschuwd geen telefooncovers te gaan gebruiken die lijken op een vuurwapen. Tijdens een controle trof de politie een jonge man aan die een dergelijke telefooncover om zijn telefoon had zitten. De politie wijst erop dat dit heel anders had kunnen aflopen, omdat niet duidelijk was dat het niet om een vuurwapen ging. Er zijn de afgelopen tijd veel overvallen met wapens en de politie moet adequaat kunnen reageren. Dit soort covers zorgt voor gevaarlijke situaties, aldus de politie. In het bijzijn van de bedenkers, de makers en de acteurs die in de serie spelen en ook de hoofdrolspeelster Vivi Rademaker heeft bij Sambil deze week de première plaatsgevonden van de Cariflix-serie Promé Dama. De Curaçaose productie, die geheel op Curaçao gemaakt is vanaf nu te zien via Cariflix. Puerto Rico heeft voor de 3e keer binnen 6 dagen een nieuwe gouverneur. Nadat eerder Pedro Pierluisi, die vorige week werd benoemd, maar niet ontvankelijk werd verklaard door het Hoge Rechtshof, hij volgde Ricardo Rossello op, die begin deze maand aftrad, werd gisteravond Wanda Vázquez benoemd. Zij is de voormalig minister van Justitie. Ze gaf in haar toespraak aan te willen zorgen voor stabiliteit en zekerheid voor de markten en fondsen voor de wederopbouw na de orkanen die het eiland vorig jaar hebben getroffen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.